Ik zoek immers wat al eens ergens is gaan eten. Met een social deal. Geer? Ja, vond je het wel lekker? Oh. Ik zal het goed proberen. Ja, ik wil het ook gewoon goed proberen. Hier is een ganz nieuw restaurant gekomen. Ja, het leek me heel erg chic. L'Allergie heet het. Dat is echt zo'n Franse naam. Dus, ja, maar ze beginnen pas, hè. En ik denk dat de tafel zo goedkoop is. Ja, oh, dan maakt het me gelukkig dat Gerald eens zit geweest. Nog eens wat al eens is geweest. Nee, mis. Nee, kom nu, hè. Ik geloof er niks van. Of wilt je me gewoon bang maken? Nee, mis. Ja, dan moet ik het toch maar gewoon zelf gaan proberen. Jacques, wat stinkt die toch in die keuken? Wat stinken? Dat is gewoon sop, man. Tomatensop en aspergesop. Allebei dezelfde kleur. We best nu het zuiveren, man. Hier, rood en blank. Daar. Goeie combinatie. Dat is een klantje trouwens. Murray met de 9 zaken. Goedenavond, mevrouw. Welkom bij restaurant L'Allergie. Gereserveerd met de Wodil, heb ik begrepen? Ja, ik heb hem bij me, alstublieft. Perfect, dankjewel. Ja, dat is nog geldig, dankjewel. We serveren vanavond een overheerlijk menuetje. En dan zullen we starten met een lekker testje sop. Dat is fijn. Zijn er nog allergieën of andere zaken hoe we rekening met moeten houden? Nou, ik heb wel een paar heel kleine allergieën, maar die vis ik me wel goed. Ja, die vis krijg wel goed. Ja. Goed. Dan zal ik vlot terug zijn. Moment. Fijn over, dank je. Jacques, heb ze een tas op voor tafel 2, Wodil. Wodil. Wodil is aspergesop, hè. Dat? Aspergesop. Ja, even kijken. Daar, aspergesop. Let erin. Aspergesop, tafel 2, hè. Dit is. Ja, wat? Alla jong, meneer de fijnproever. Kan ik je zo brengen? Bemeu je al, hè? Kijk eens aan, mevrouw. Een lekker tasje sop. Smakelijk eten. Dank je wel, over, dank je. Die is er vet op, dat is er best. Ober! Ober! Oh, is het met die sop. Let op. Jawel, daar ben ik weer, zeg maar. Zitten hier asperges in die sop? Jawel, in onze sop zitten asperges. In een goeie sop, aspergesop zitten sowieso asperges. Nou, ik lust geen asperges. Had je dat niet even kunnen zeggen dan? Nee, ja, ik wist toch niet dat ik aspergesop kreeg? Ja, maar in een goeie sop zitten nu eenmaal asperges, als het aspergesop is. Als ik pindakeers koop, hè, dan zit er toch ook in de keers in, of wat? Daar heb je dan weer gelegen in. Zal ik vragen voor een tas sop zonder asperges? Ja, dat is fijn, Ober. Dank je wel, hè. Jacques, die lust geen asperges. Kent ze die uit de sop laten? Ja, in aspergesop zitten toch asperges? Zit er een pindakeers keers? Dat is dat nu voor stom vraag. Asperges nooit laten. Daar. Een tasje aspergesop zonder asperges voor de mevrouw. Oh. Kijk eens aan, mevrouw, daar ben ik weer. Een Dank je wel. lekker tasje aspergesop zonder asperges. Dank je, Ober. Smakelijk, hè? Dank je, ja. Ober! Ober! Oh, wat nu weer? Jawel, mevrouw, daar ben ik weer, zeg maar. Zit die meel in die sop? Meel in de sop? Moet ik even een vragen? Ja. Jacques, heb je meel in de sop gedaan? Ja, dat is gebonje sop. Ja? Ja, in gebonje sop zit meel, joh. Ja, weet ik Ja, niet. doe mensen als hier de kok maar zo hangen. En nu ga maar. Hup. Jawel, mevrouw, ik heb even overleg met de kok in de keuken en er zit inderdaad meel in de sop. Oeh, dan heb ik een probleem, want in meel zit gluten en ik heb een glutenallergie. Geen probleem, ik ga over oplossen. Zal ik vragen of ze de meel uit de sop laten? Ja, oké.
Ik zal vlot terug zijn. Ja. Jacques, die heeft glutenallergie. Glutenallergie. Ja, gluten. Kent ze ook aspergesop maken zonder meel? Ja, alles kent. Kent ze niet met die lukallen? En vragen wat ze wel en niet lusten en morgen hebben en... Karl, ik kan me in de eeuwhoed. Ja, man, dan moet ik toch van tevoren weten zo'n ding. Luister, ik heb bouillon en van bouillon met asperge kookvocht en heet water. Daar, aspergesop, zonder asperges en zonder dinges, meel. Ja, ga maar brengen, hè. De klant wacht. Kijk eens aan, mevrouw. Een lekker testje aspergesop, zonder asperges, zonder meel. Dank je Smakelijk, wel. hè? Dank je, ja. Ah, Ober! Wat is? Ober! wat is... Oh. Ober! Jawel, ik kom al. Ik heb een vraag. Zit die bouillon in die sop? Bouillon in de sop. Moet ik even vragen. Jacques, heb je bouillon in de sop gedaan? Ja, dat zeg je toch net. Ik heb bouillon met kookvocht en asperges en heet water. Ja, daar heb ik bouillon in gedaan, ja. Jawel, mevrouw, daar ben ik weer. Ik zit verlag met Ja, maar knooien. Ja, er zit inderdaad bouillon in de sop. Ja, maar ik heb een zodanig dieet. Laat me graaien. Bouillon uit de sop laten. Ger. Maar ja, geen probleem. Gewoon even krelen, mevrouw. Ik ben zo terug. Dank je wel. Wat nu alweer? Zoutarm dieet. Ja? Ja. Sop zonder bouillon. Sop zonder bouillon. Aspergesop zonder asperges, zonder bouillon, zonder meel. Ja. Een tas heet water voor de mevrouw. Soep is klaar, tafel 2. Kijk eens aan, mevrouw. Een lekker tasje aspergesop zonder meel en zonder bouillon. Dank je, Smakelijk Ober. eten. Dank je. Ik kan nu toch geen heet water brengen, Ja, ik man. wil hè? er niet te gooien van, man. Iedere keer is het niet goed. Ik Ober! moet toch alles doen? Ober! Ober! Oh. Jawel, ben ik weer, zeg maar. Wat is dit nou wat je mij voorzet? Dat is gewoon warm water. Heb je er geen angersop? Angersop. Ja, Ger, want ja, dit kan ze toch niet voorzetten in zo'n restaurant? Jawel, mevrouw. Je hebt gelijk, mevrouw. Ik zal kijken van angersop, mevrouw. Ja, heerlijk, Ger, Ik alstublieft. zal heel vlot straks zien. Jacques, dit is heet water, dat kunnen we niet geven. Ja, eerst moet ik alles eruit laten Ja, en dan is het niet goed. Op zoek angersop. alsjeblieft. Angersop? Jawel. Ja, ik heb ook nog tomatensop. Oh. Tasje tomatensop doen dan? Dat is. Ja, tomatensop. Kijk eens aan. Tasje tomatensop. De tafel 2, hè. Kijk eens aan, mevrouw. Als vervanging voor de aspergesop, een lekker tasje tomatensop. Dank je, Ober. Smakelijk, hè? Dank je, ja. Hey, en als het nu weer niet goed is, hè, dan ga ik persoonlijk aan zorgen voor het vervangende ingrediënten in die sop. Want ik ben het langzaam zat. Ja, ja, is goed. Maar... Ober! Ober! Oh, nu toch weer. Oh. Jawel, mevrouw, daar ben ik weer. Zit die basilicum in die sop? Dat ja. kunnen. Ja. Ik ga even vragen. Jacques, is dit basilicum? Wacht even. Ja, basilicum. Ja, het is inderdaad basilicum. Nou, daar ben ik allergisch voor. Dat kan ik echt niet eten. Zou je dat misschien droed kunnen laten, maar ik heb angst als vervanging erin. Want anders krijg ik weer zo smakeloos als wat ik zo straks Jawel, had. mevrouw, ik snap het, mevrouw. Zo, ik zal zorgen voor een vervangend ingrediënt voor de basilicum. Dat is Ik heel zal erg vlot fijn. terugzien. Ja. Jacques, die is allergisch voor basilicum. Allergisch voor basilicum. Jawel, maar niet alleen droed, laat alsjeblieft even vervangen voor een anders vroeg, mevrouw. Wij missen nu weer allergisch voor basilicum. Nou, aspergesop zonder basilicum. Eens kijken in de kruidentuin. Nooien van de cactus. Jacques! Pikante tomatensoep voor tafel 2, hè. Kan ik die sop brengen, man? Hè? Kijk eens aan, mevrouw. Een tasje tomatensop met een vervangend ingrediënt voor de basilicum. Dank je, Ober, dank je. Smakelijk, hè? Ja. Smakelijk. Ik kan Luc toch geen cactus geven, die is niet goed wies. Dat is pikante soep, man. Hè. Opa! Stel je niet aan. Opa! Oh, dus zal ik met die sop, laat maar op.
Jawel, mevrouw, daar ben ik weer, zeg maar. Is dat oliefolie wat hij op die sop drijft? Oliefolie in de Ja. sop? We gaan even vragen. Zakkie, heb ze oliefolie in de sop gedaan? Als ik eraan gedacht heb, wel. Dus, wat denkt ze? Ja, zeg maar ja. Zeg maar ja. Jawel, mevrouw, daar ben ik weer. Zet dat er oliefolie in de sop gedaan heeft. Oeh, maar dan heb ik het heel erg. Weet je, ik heb een spastische darm. En als ik dit eet, dan moet ik de hele tijd naar de wc rennen. Dat was zo gek nog niet. Wat zeg je? Niks, sorry. Heel vervelend voor u. Ik zag, als ik dit opeet, dan Ja. haal ik het nog niet van de stoel tot op de wc. Oh, bespaar me de details. Ik heb al genoeg vettigheid gezien vandaag. Zal ik de chef vragen voor een vervangend ingrediënt dan? Oh, dat Voor de zou olie? super zijn. Maar, Ja, ja, dankjewel. mevrouw, geen probleem. Ga Dank over je, geregeld. Ik zal dank vlot je. terug zitten. Ik heb maar de sheet van de olie. Daar. En nu dan, vervangend ingrediënt voor de oliefolie. Wie rooiste het? Nou ja, dan gaan we opnieuw beginnen. Hè. Testje tomatensop, voorzichtig. Geen basilicum erin schoppen, want dat is mevrouw allergisch voor. Vervangend ingrediënt voor de basilicum. En een vervangend ingrediënt voor de oliefolie. Jacques, dat is zeep. Kent mevrouw bubbelen? Ja, breng het, moet ik toch helpen? Ja, ik hoor nog. Hier is aan mevrouw, een lekker testje tomatensop. Met een vervangend ingrediënt voor de basilicum. En gedang is voor de oliefolie. Dankjewel. Smakelijk eten. Dank je. Ja, Smakelijk, ja. ja. Ik weet het toch langzaam niet te gooien van, mannen. 7 tassen sop heb ik al gemaakt. Ik kan het wel Opa! vertellen. Ober, Oh, doe. Kom toe, alsjeblieft. Allee, jong, doe ons overweren. Maf. Jawel, mevrouw, zeg het maar, daar ben ik weer. zit die crème fraîche in de sop? Crème fraîche? Ja. Ja, Dat witte. Ja, dat is wel crème fraîche, denk ik, ja. Ja, dan heb ik ook een probleem, want ik heb een lactose. Zou je dat Vervelend ook misschien terug. kunnen vervangen? Jawel, ik zou vlot terug zijn. Jacques, die is lactose intolerant voor de crème fraîche. Ja, mannen. Een crème fraîche vervangen. In een fatsoenlijk restaurant Oh, krijg je blief. toch een lepeltje crème fraîche in de tomatensop. Fatsoenlijk restaurant. Nu tas op, voorzichtig. Geen basilicum erin schudden, zonder olie. Vervangend ingrediënt voor de basilicum. Vervangend ingrediënt Nee. voor de oliefolie. En een vervangend ingrediënt voor Oh, de crème. Fresh. oh, Jackie. Tomatensop, tafel 2. Oh, kijk ik me aan. Nu breng je het, man! Figuur. Hier is aan mevrouw heen. Wat bleef? Lekker tasje tomatensop met een vervangend ingrediënt voor de basilicum. Ja, dan is voor de oliefolie en een vervangend ingrediënt voor de crème fraîche. Smakelijk eten. Als Noor en is, geeft ze zelf maar. Ik ga er niet meer in. Oh. Zit er nog het hals in? Oh. Ober! Oh. Ga maar. Nee, ik ga niet. Het zijn die klantje. Doe hebt het verknooid. Nee, ik ga niet. Gang toch her, Nee, joh. ik ga niet meer. Gang toch her of moet ik je brengen? Nee, ik ga niet. Maf. Ja, zeg het maar, mevrouw. Ik vond dat heel hals in die sop zitten. Oh. Oh. Zou je dat misschien tegen de kok willen zeggen? Of dat... Dat er gaat hals in de sop zit. Ja. Ik zal hem vragen.
Wat Jackie, nu alweer? zit Get hals in de sop. Ik ben het zat, nu ga ik zelf al, hè. Wat? Nu ga ik zelf al in het verhaal houden. En mevrouw, zeg het maar eens, wat is er eigenlijk aan de hand? Ik wil alleen maar zeggen dat het een lekker tasje sop wordt. Een compliment voor de kok. Bah, ik word toch in een verschrikkelijk restaurant zo net. Huh? Zeg, wat best doen? Dat is ook een stukje. Oh ja, Ger. Ik heb net niet veel gegeten. Verschrikkelijk. Verschrikkelijk restaurant geweest. Niks L'allergie. Ik ben ook aan het eten. Ik heb ze laten rollen vandaag. Wie? Waarom eet ze dan nog een pizza? Ja, met zoals ik geweest ben. Ja. Wie een restaurant had het de vergulde schottelsplak. Oh, de vergulde schottelsplak. Dat is het. 3 Michelin-ster. Dat is het restaurant waar ik altijd kom. Wat? Heerlijk. Oh, Ja. dat lekkere kalfswezerik wat ze daar hebben. Zalig. Zwezerik. Zou het beter zweverig genoemd. Wieso? Voor de weg. Oh, en heb ze dan ook dat lekkere tonijn gehad met de wijntjertruffel. Oh, zalig. En de aardappelmousseline. En weet je wat ik nog hou? Van dat licht bereide prei. Van dat donkere prei. En dan zoten van die amandelen altijd op geroosterde amandelen. Ja. Zalig, zalig. Een mond vol weer. Maar geen mond vol eten. Ja, maar als afsluiting dan op zo'n groot, lekker dessert van de chef met van alles erop. Allerhande taartjes en ijsjes en ik weet niet wat allemaal, maar dan zit het toch hartstikke vol. Rustig. Het was allemaal wel lekker. Maar echt dat voor een hele tuintje. Aan het eind van de rit heb ik toch weer een half uur op mijn vod gezeten. En nu ben ik aan de pizza, omdat ik nog honger heb.